Zuid-Afrika. We zijn en rijden in Zuid-Afrika, door de heuvels en bergen richting Indische Oceaan. Zo af en toe krijgen we vergezichten te zien. Het is erg rustig op de weg. Zo af en toe zien we leuke en mooie vogels. Hier hangt een vogelnest in wording. Ze hebben het er druk mee. Dit is dus de Indische Oceaan. We hebben hier in totaal een kopje gehad. Op de bak. Daar ben je wel diep van. Wat heerlijk, die golfslag. Het is een leuke branding die uitnodigt om pootje te baden. En we gaan weer verder langs de kust. We gaan walvis spotten, zo heet dat. En zijn ook benieuwd of we ze gaan zien. Best spannend. Hier staan wel mooie huizen langs de weg met een prachtig zeeuitzicht. En ze hebben mooie winkels. Wat een leuke bouwwerken deze fonteinen en alles beweegt door aandrijving van het water. De een is nog ingenieuzer dan de ander. Wel lekker dat watergeklater in deze warmte.
komen we in een ander woongebied. Hier zijn de huizen dan ook een stuk kleiner, staan ook meer op elkaar. Wat een bloemen. Wij kopen ze per bos of in een pot en hier groeien ze zomaar in het wild. Prachtige kleuren. Daar zijn de boten. Hiermee gaan we de Indische Oceaan op. Eerst de zwemvesten aandoen. Ja hoor, daar zijn de eerste walvissen al. Ik hoop dat u zeebenen heeft, want de beelden bewegen nogal. Maar we vonden het zonde om u niet te laten meegenieten van deze vele walvissen. Ze dartelen en spuiten wat af. Het zijn grote en kleintjes en dat zomaar in het wild. Geweldig en nogmaals wat veel. Helaas worden er geen sprongen gemaakt, maar je kan ook niet alles hebben. Je komt ogen tekort. Dan zitten ze links en dan weer rechts.
Wat een enorme kolossen zijn er toch. Wat dichter bij de kust zien we een enorm aantal zeerobben. Hier deinen we wel wat meer, omdat we dichter bij de rotsen varen. Zoveel zeerobben tegelijk zie je niet in Blijdorp of Artis. Lekker dobberen op de golven. Het is een heel fraai gezicht. Nogmaals excuses voor het gewiebel, maar het blijft toch erg leuk. We gaan weer door, nu naar het Nationaal Park, het Tsitsikamma-park. Prachtige natuur en het wordt wel veel lopen, klimmen en klauteren. U hoeft alleen maar te kijken, wij hebben het zware werk al gedaan. Wat een ruige kustlijn, met het beuken van die golven op die rotsen. En ja hoor, we gaan nog hoger. We doen paden, trappen en ook nog bruggen.
Ondertussen zien we allerlei klein wild lopen en zitten. En ja hoor, hier de beroemde hangbruggen. Het waggelt wel, maar je hebt ook een prachtig uitzicht. Wat een ongerepte natuur. En we kunnen nog hoger. Ook hier onderweg beestjes en zelfs paddenstoelen. We hopen dan ook dat u net zo genoten heeft als wij.